nog een bijzonder levendige herinnering aan wat geweest is. En wat nog is, de kaatspoort. Franeker is het Mekka voor alle kaatsliefhebbers, waar ter wereld ze ook wonen. Van heinde en verre, over land en oceanen, komen de Friezen eind juli, begin augustus naar Franeker om in de stampvolle arena vanuit Chukkeland de beste kaatsers van Friesland te zien strijden om de koningsbal. Zal de koning van vorig jaar, die met een rijtuig naar het Chukkeland wordt gereden, waarin slagen zijn titel te prolongeren en weer de bal omgehangen te krijgen? Het gebeurt niet zo vaak dat een koning opnieuw wordt gekroond. En dat maakt zo'n kaatsdag juist zo spannend. Het hangt af van de beide maten, van het weer, van de wind en van de zon, hoe het kleine witte leren balletje zal rollen. Een balletje van maar 24 gram, met groot vakmanschap gestopt met kalverhaar. Voor niet-ingewijden lijkt het kaatsen een ingewikkeld spel. Het is eerst allemaal wat moeilijk te volgen of een bal in, voor, buiten of kwaad is. De puntentelling op de telegraaf is voor de beginnende kijker weliswaar een kleurig, curieus en boeiend spel met dubbele ballen en bordjes, maar hij zal er aanvankelijk niet zo heel veel van begrijpen. Oningewijd blijft men tussen die duizenden enthousiastelingen niet zo heel lang. Al spoedig leeft men net zo intens mee als al die mensen op de tribunes en langs de lijnen en juicht men mee als een perkspeler de bal tot over de verre bovenlijn terugslaat. Boppen, boven, een meesterlijke slag, een niet te stuiten bal. De PC is een dag van spanning en een dag van sfeer. Van sfeer die niet alleen voelbaar is voor wie de regels van het eeuwenoude kaatspel kent. Tussen die duizenden zitten en lopen tientallen die ook nog maar net of nauwelijks het verschil weten tussen een opslager en een uitslager, tussen een voorinse en een achterinse, tussen een eerste en een tweede kaats. Maar ze genieten net zo mee als die anderen, want ze voelen, dit is Franeker. Dit is Friesland op zijn best. Franeker. Een vorstelijke stad. Waar nog elk jaar in een sportieve strijd en met charmante welbespraaktheid koningen worden onttroond. En met groot enthousiasme nieuwe koningen worden ingehuldigd. Dat is de stijl die bij Franeker past. Levendig, sportief. En dat alles met als achtergrond de voornaamheid van de oude academiestad.